vastelovende mij raak. 2020. Ja, meneer de jeugdprins en de jeugdprinses met ook 2 jeugd uit de dan. De jeugdprins voor 2020. Ja, ik stek in de naam. Ik laat het u aan de foto kijken en mocht je zelf. Wem is dat? Ja, hoe dan? Vind je normaal hè? Joodsson. Dan hebben we ook nog een jeugdprinses. De wederhelft van de jeugdprins, ik wil ook kunnen hebben de foto hier en dan kijk je zelf. Ja! Wem is dat? Vangen joh. Kom maar nog weer opvangen. En ik zou zeggen, Daan, maak in de eigen jeugd wat je dan verdient. Ja, is goed. Mijn adjudant is geworden Bjorn. En dan zou ik zeggen, Franne, maak in de jeugd wat je dan te bekend. Ja. Dat zeg. Dit weer van samen met de jeugdvastloving en de komst de kaart trekken. Tot de allerlaatste run. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Ik ga wel 100.000 keer en nog meer, telkens weer op zo'n avond wie vanavond gewacht. En ik 736.000 jaar, eerlijk waar, wordt nog nummer dit nummer gebracht. Heel veel vreugd, de avond en de nacht. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Want deze vaste avond heeft ons voor ergens van vriendschap gebracht. Laat die lozen maar lullen, laat de fase maar vullen. We zijn vriend tot de allerlaatste run. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. En laat mij nog even deze avond beleven met mijn vriend tot de allerlaatste run. Dus op het gras op de avond, vanavond en vannacht. Het is een echt gesprek. Zie eens een krulkop. U hebben her in opvolging van alle helder van jeugddiensten en de visie van Vereniging Houtmakers op de 4 januari 2020 over de nieuwspreuk met dinsdag, rapverslag, jeugdprinses Vanne en jeugdprins Daan de Eerste.
Dan kriegen wir von der Hand schon die Antwort. Ja, en dan is de eer aan de voorgangers, oud-prins, jeugdprins Dien en oud-jeugdprinses Gwen. Je mocht erbij komen en het heim van Dien, Daan Christig de scepter en het kreukje het heim van Gwen. Dankjewel. Wij hebben een slag te pakken, maar wij lopen niet op met z'n tweeën. Daarom heb ik een chique schoon adjudant gezocht. Wie is er dan? Adjudant Björn! Waarom heb ik ook een adjudant gezocht? Wie is het dan? Adjudant Lotte. Dit jaar vliegen wij met het jeugdkwartet en de jeugdraad van het een naar het ander evenement. Zaterdagavond Pekskesavond. Met Roy Zelder, Stefan Wolter, De Toddezek en Hoenderveld. En op zondagmiddag de grote optocht. 11:02 door de straten van Heil. Maandagmiddag is de Tuttermaandag. Vanaf 11:02 in de Don Bosco. En op dinsdagmiddag trekt door de straten van Heil de kinderoptocht. Ook om 11:02. Zie wat een schoon prinses. Wim Bussen. Pennen. Van? Heil. Ja, en welke? Voor diegenen die dat niet weten. Welke vereniging? De gangmakers. De gangmakers, de jeugdprinses. Ja, Wie oud bist je? 12. 12. En heb ze daar heel lang naar uitgekeken om dit te mogen werken? Jazeker. Ja. Had ze zichzelf aangemeld? Ja. Oh, schoon. En wem is zijn adjudant, secondante? Lotte. En wat is dat van ding? Dat is gewoon een vriendin van mij. En het duurt nu een beetje weg, hè? Maar we gaan met de camera, want we hebben nog heel veel. Kijk eens, zie. We hebben nog heel veel mensen bij. En dit is zijn secondante. Ja. Hi Lotte. Hallo. Spannend. Oh, het valt met. Oh, het valt met. Goed, zo goed. Is het leuk met al die meiden? Ja. Ja. Oh. En hoe zijn de mannen dan, hè? Ja, dat weten we niet. Oh, die zit je nu ook kwijt. Ja. Hou zo. Is goed. Wat is die spreuk? Met deze dag gewoon een slaag. Schone Wasseland. Toen was er tussenuit wie die prinses weggelopen. Ja. Wie is ze? Daan de Eerste. Jeugdprins Daan de Eerste. Van? VV de Gangmakers in Heil. Ja, zeker. Schoon dan. En wie oud is dan? 12 jaar. En wij missen die adjudant? Bjorn.
Bjorn, kom er eens bij. Woont je bij jij in de buurt? Ja, en alle twee een hel. Alle twee een heel, natuurlijk. En al heel lang vriend van elkaar. Al heel lang, vanaf het begin. En nu samen mogen we dit jaar metmaken. Ja, dat was onze droom. Ja, dat geloof ik toch zeker. Ja, daar heb ze al 11 jaar van gedroomd, denk ik. Zeker. En hebben ze een hele schone sap toch? Kijk eens. Prachtig. Zeg, en van wem hebben ze de vasteloven in de bloot zitten? Van papa of van mam? Meer denk ik van pap. Ja, van die vader. Ja, Ja, alle twee. alle twee een beetje. Oké. Zijn ze trots? Ja, denk het wel. Ik heb ook een spreuk, hè? Ja. Zal ik even kijken hoe die prinses is? De prinses te bieden. Want je hebt samen de spreuk, hoor. Allee, dan gaan we even met z'n allen bijeen. Even met z'n allen bijeen over even de spreuk. 1, 2, 3. Met deze dag ram van slaag. Goed zo. Schone wasseloven. Hetzelfde.